Ja, het zijn toch wel onzekere tijden voor de wereld en dus ook voor de Limburgse economie. Maar hier vandaag bij Château Sint-Gerlach probeert de Limburgse werkgeversvereniging tijdens de Limburg Happening de Limburgse ondernemer met een positief gevoel de toekomst in te sturen. Het zijn zeker onzekere tijden. Er zijn veel problemen op dit moment in het land. Bestuurlijke crisis die we hebben in het land ook, in combinatie met een paar grote problemen zoals stikstof, energiecongestie. Ja, daar willen wij ze mee helpen natuurlijk en daar is ook veel hulp bij nodig. Ik ben vandaag 99 dagen aan de gang, dus de eerste 100 dagen moet je altijd luisteren, hebben ze mij verteld. Dus dat heb ik ook de eerste 100 dagen gedaan. Ik heb heel veel leden, maar ook stakeholders gesproken, ook geluisterd wat ze allemaal verlangen van de LWV. En dat zijn heel veel wensen. Die uitdagingen zijn ook groot, wat je al zei. Dus vanaf morgen is mijn 100ste dag voorbij en dan gaan we echt aan de slag, zou ik zeggen. Ja, dit is echt de afsluiting. Ja, dat is echt de afsluiting. Ja, met een lach in de traan. Bijna 9 jaar dat ik hier voor mij een fantastische jaren heb gehad. Prachtige vereniging. Dus ja, wat wil je nog meer? En je hebt die Limburgse economie in die 9 jaar ook wel enorm zien veranderen met ups en downs, denk ik. Hè? Ja, en nog. We hebben natuurlijk, wat ik geleerd heb, ook als vereniging, ook als Limburgse werkgeversvereniging, dat je bij een crisis eigenlijk je meerwaarde kunt tonen. Dus het is nu ook weer alle hens aan dek. Ja. Dat was bij corona ook, maar nu ook. Ik heb het ook van de week geroepen. Het is wel alsof de politiek in Nederland, en ik heb niet over de provinciale politiek, maar nog niet ziet wat er aan de hand is, dat het vestigingsklimaat ziende ogen achteruit gaat. De netcongestie, de stroomtarieven, dat we in Nederland achter de feiten aanhollen, het stikstofprobleem niet opgelost krijgen. Dus het is weer alle hens. Dus er is genoeg werk voor mijn opvolger voor Adi. Ja, want het zijn heel onzekere tijden. En als een ondernemer iets niet wil horen, is het onzekerheid. Ondernemer wil stabiliteit. Als je dan een beleid maakt van verduurzaming, wat we allemaal willen voor ons en onze kinderen, dan moet je er niet na 3 jaar de stekker uittrekken. Alle goede initiatieven met recyclen van plastic die over de kop gaan, dat is om te janken. Dat moeten we niet doen in Nederland, dat moeten we veel beter doen met beleid 15 jaar vooruit kijken. Ondanks deze lastige tijden zijn we nog steeds een ontzettend mooie provincie met heel veel kansen. 4 hele mooie campussen waar innovatie plaatsvindt. Mooie industrie in Zuid, Midden en Noord-Limburg. Gemmelot campus, wel een grote motor van de economie. Maar ook veel heel mooie maakbedrijven die in Limburg hebben. En ik hoef een paar grote projecten te noemen. Bijvoorbeeld Einstein. Het is een heel mooi project waar we in opstart zitten. VDL-cluster zijn we mee bezig. De Defensie-cluster bij Born. Dus dat zijn ook hele mooie kansen, ondanks die moeilijke tijden. Ik denk dat je ziet is dat de wereld is onzeker. De wereld keert zich een beetje in zichzelf. We gaan van een mooie globale wereldeconomie waar we als Nederland altijd goed mee konden dealen naar regionale economieën. Waardoor Europa voor ons ook veel belangrijker wordt. En in Limburg ben je al veel meer gewend aan dat internationale verkeer, aan je buren. Ik bedoel, Duitsland en België en Frankrijk liggen allemaal dichterbij dan Friesland. Dus je bent bij uitstek gepositioneerd om daar de rest van Nederland in mee te nemen, laat ik zo zeggen. U heeft lang in Den Haag gezeten en in Limburg heerst altijd het gevoel, daar wordt toch niet naar buiten de Randstad geluisterd. Is dat zo of is dat een soort van Calimero-effect waar wij vanaf moeten? Nou, dat laatste sowieso. Toen ik in Den Haag binnenkwam in 2010 hoorde Brabant er ook nog een beetje bij dat gevoel. Ja. En toen ik vertrok, toen zeiden vele andere regio's, ja, maar Brabant hoort er inmiddels bij. Dus jullie zijn geen regio meer. Maar dat is niet vanzelf gegaan. En ik denk dat ze echt wel weten waar de boterhammen gesmeerd worden. En dat is heel erg ook in de regio in het Zuidoosten. Je hebt natuurlijk de Brainport in Brabant. Maar ook zeker het noordelijk deel van Limburg dat eigenlijk naadloos daarbij aansluit. En het zuidelijk deel hoort daar ook gewoon bij. En zeker als je als één Limburg sterk je vertegenwoordigt, dan kun je ook niet meer uit elkaar gespeeld worden. En dat is wel vaak wat je ziet gebeuren als er binnen een regio verschillende belangen of verschillende geluiden zijn. Dat dan in Den Haag snel gedacht wordt, ja, dan weten we het ook niet. Alle partijen binnen de provincie moeten één taal spreken. Of je nou de LWV bent of MKB, of je bent de Brightness Campus, of je bent de provincie, of je bent een gemeente. Allemaal één taal spreken, dat is belangrijk. Dat we alle prioriteiten samen bepalen hier in Limburg en ook samen naar Den Haag gaan op die manier.
En als we individuele gesprekken hebben, dat je ook van elkaar weet, dit is de agenda van Limburg. Dat is één ding. Dat wordt je ook gehoord. En ik heb feiten in het verleden ook met corona, maar ook met hoogwater, ook met Julianenkanaal. Er wordt geluisterd, maar zorg dat je samen vanuit heel Limburg één vuist pakt. Ondanks de onzekere tijden, het glas is half vol voor de toekomst. Zeker, altijd. En je kunt het altijd zelf bijvullen als je wijnverbood hebt.